De gelukkigste kinderen fietsen alleen. In veel landen klinkt dat onverstandig. Een tiener zonder ouder op de fiets, door regen en druk verkeer. Toch begint precies daar een vreemd Nederlands geheim. UNICEF vergeleek kinderen in 38 rijke landen. Nederland stond bovenaan. Niet omdat alles hier perfect is, maar omdat veel kinderen één ding vaak krijgen: vertrouwen. Ze fietsen zelf naar school, spreken zelf af en mogen thuis meepraten. Elke keer oefenen ze iets kleins. Ik kan dit zelf. Dat gevoel maakt een kind niet alleen zelfstandiger, maar ook zelfverzekerder. De volgende keer dat jij iets zelf wilt doen en iemand zegt dat het veiliger is als diegene het overneemt, denk dan terug aan die kinderen op de fiets. Neem zelf verantwoordelijkheid en blijf oefenen. Vind jij dit ook een mooi verhaal? Like deze video, zodat anderen het te zien krijgen. En abonneer je op dit kanaal, want dan ontvang je elke dag een korte video om gezonder, gelukkiger en succesvoller te worden.